Goedemorgen, lieve stripvrienden, verzamelaars en andere geeks. Een heel fijn weekend. Het is vandaag zaterdag 12 februari, als ik dit opneem. En deze vlog gaat vandaag over dit album. Het album heet Ode aan Franka's De Tanden van de Draak. En het is een hommagealbum wat is samengesteld door een verzamelaar van Franka-albums. Hij heet Rob Lamping. En Rob Lamping vertelde in het voorwoord, wat ik ook straks even laat zien, dat hij zelf werkt in de zorg. Dat dit zijn favoriete album is van Franka. En dat hij een aantal tekenaars, in dit geval 22 stripmakers, gevraagd heeft om een mooie hommage te maken op basis van dit album. Enige voorwaarde dat dit specifieke zwaard dan zichtbaar zou worden. En ja, dit album is dus een samenstelling van al die tekeningen en een ontzettend mooi verzamelobject. En ik wil jullie toch eventjes kort er doorheen loodsen, want er is onlangs een mailtje geweest dat er ook een luxe versie is verschenen van dit album. Wat een hele mooie linnen cover had met de voorkant getekend door IJsbrand Oost. Bij het kijken was deze alleen al uitverkocht, dus het is een heel gewild exemplaar. Maar gelukkig is deze nog wel te verkrijgen, dus voor liefhebbers van dit album, ga zeker even naar de webshop van uitgeverij L. En daar kun je hem nog steeds aanschaffen voor zo'n 23 euro. Het is een hardcover album. En ik wil jullie toch even wat platen die in dit album staan laten zien. Nou, zoals gezegd gaat het dus over dit album van de Tanden van de Draak. Nou, hierin wordt dus even door Rob zelf verteld. Dit is Rob. Hoe hij hiertoe eigenlijk gekomen is. En dat het zorgbudget wat hij dus kreeg niet voldoende was. Maar dat hij als verzamelaar lekker doorgegaan is. Nou, zoals gezegd, de tekening van IJsbrand Oost staat op de luxe. En hier staat hij ook dus eventjes in het album. Apri Cusbiantoro tekent de serie Sal. Heeft een hele mooie Don Lawrence stijl. En hierin zie je dus ook een prachtige Franka door hem geschilderd slash getekend. Kim de Chateau, we kennen hem natuurlijk van Esther Verkest. Ook een prachtige plaat hier. En Mark van Broekhoven heeft een hele mooie gemaakt. Ja, ik zal ze niet allemaal laten zien, want ja, dat moet natuurlijk wel wat te raden overblijven. Maar favoriete tekenaars ook van mij staan erin. Romano Molenaar onder andere. Hier nog eentje van André Snijder. Hans van Oudenaarde. Nou, het is echt een heel mooi album. Een van de laatste platen dat ik had gezien. Dat was een eigen hommage van Henk Kuipers zelf. En hier wordt ook aangegeven dat hij als verrassing voor de initiatiefnemer van het album ook een eigen tekening heeft gemaakt. Een variatie op de oorspronkelijke cover. Ja, en dat is natuurlijk altijd wel mooi. Als iemand dat maakt. Achterop zie je nog even alle tekenaars en de stijl waarin ze de Franka getekend hebben. En ik zou zeggen een aanrader als verzamelobject, maar zeker mooi om lekker door te bladen op een weekend als deze. Dus hierbij mijn vlog. Op naar de volgende zal ik zeggen. En ik hoor graag in de reacties of jullie hem ook hebben of gaan halen. Een fijne dag nog toegewenst.